Wil je niet zo hard lopen alsjeblieft? Kan je niet bijhouden? Goed Vermeulen, gaat ie goed? Ja, zometeen hoor. Hey, we zijn net bezig. Hey, hou je roer hè. Dan moet je lopen en sturen tegelijk, meid. Even kijken hoe ze niet zo hard lopen. Ik kan je niet bijhouden. Hey, hallo. Je loopt me zo uit in beeld, man. Het lijken de Olympische Spelen wel hier. Nou, Els Vermeulen. Houd je roer, hè? En hou jij eens op met een gelach hier. Je kunt op ons uit te lachen. Waarom doe je dat? Waarom lach je je broer uit? Nou? Vind je het wel leuk? Oh. Ja, jij vindt het leuk. Nou, doen we maar eens een paar stapjes nog. Nou, niet lachen, lopen. Lachen doen we straks als je weer zit. Even rechtop gaan, hè, alsjeblieft, hè. Ik ga eens even laten zien hoe mooi het hier is waar Els allemaal aan het wandelen is. Dit is de vijver waar we normaal zomers in kunnen zwemmen. Dan zitten er wel wat grote vissen in en andere diertjes. En daar is de volgende vijver. Op dit mooie pad gaat Els wandelen. En kijk, wie komt daar aangelopen? Ja, jij bent toch Dennis niet? Hallo. Ja, ik loop hier te filmen. Maar wie loopt er zo netjes achter de rolstoel? Nee, kom, hé. Nog 100 meter hoor, hé. Wil jij Gertrud niet in de struiken duwen? Klein stukje nog hoor. En niet de Gertrud in de struiken duwen, hè? Hé, Vermeulen. Wat heb je gedronken vanmorgen, Els? Hé? Wat heb je vanmorgen gedronken dat je zo loopt te zwieberen? Hé? Nou. Gaan we nu weer even erin zitten dan en straks weer een stukje lopen? Afgesproken? Ja. Ja, maar even beloven, hè? Ga je het even beloven dan, dat je straks nog een stukje gaat lopen? Ja, oké, top hoor. Ja, dat gaan we niet doen. Oh jongen.